beginnen bij Dijsje Brand. Bist u team gemeente of team Boer Bart? Van wat ik nou weet, Boerbart. Juridisch jongen ben ik team gemeente, gevoelsmatig jongen ben ik team Bart. Boerbart. Waarom bist u Boer Bart? Nou, omdat hij is gewoon een heel sympathiek figuur, maar een sympathiek bedrijf. Omdat ik ben een paar bij hem West. Hij het dieren, ja, om een reportage te maken. Ja, dat ook wel eens. En voor het dierenwelzijn, beste wolwezen, dat het hij heel erg heeg in het vaandel. Er wordt vaak zijn van de intensiveren, volle meer van Ian kei, dat maar we maar extensiveren, het moet alweer wat minder kei, het moet alweer wat liedskaliger, gesloten kringloop. Nou, daar is hij al heel erg met dwaan. Dat is een positieve deel, hè? Ja, juist. Volgend Hij jaar dan? wint dus te vier varop, want hij doet dit op een vergunning in 2020. Ja, de gemeentesite, we zijn benaderd vanuit de omgeving van Ja, Boer dus- Bart. Het verzoek was om de activiteiten die plaatsvinden bij Boer Bart te onderzoeken. We hebben volgens onderzoek gedaan naar die activiteiten en de omgevingsvergunning. En die vergunning hadden ze dus net kregen. Ja, Dus ik heb dus het is dus toch zijn schuld. ja, er is één persoon die het een handhavingsziek in ja, dan werkt het nog een keer alleen nog in heel extreme geval, maar je van Wieke dat wie in het geval, dus de gemeente moest wel onderzoek doen en de gemeente het concludeert dat er net meer voldoet aan die vergunning uit 2020. Dus juridisch jongen het de gemeente misschien wel gelijk, alleen wat ik zeg, gevoelsmatig is dat natuurlijk heel krom. Ja, oké, maar Ja. is er net sprake van oneerlijke concurrentie? Nee, maar dat Ik snap deze gedachte. Ja, dat gaat om niet. Hij bedoelt van die 10% van die vergunning en dergelijke. Hij rent voorop in dat hele pionier en in dat naaie workje. Ja, dat is mooi. Dat zit Precies. jullie En zijn gemeente zullen het ook prachtig vinden. Het rint. Ja. Hij is Nou een ja. voorbeeld van een proto-orenboeren. Ja. En Maar, hoe het wanneer? kent. Dus in zo'n geval zoen je als gemeente en als Bart zijnde om tafel matten. Laten we hopen dat ze er emotioneel niet komen. Dat was dan een punt om uit, hè? Als volwassen meisje. Nee, ja, ik vind wel dat Janko gelijk heeft.